afgegaan. We hebben vandaag aan de tafel de voorzitter van de SVB, ook nog de ondervoorzitter, de heer Matura, en we zien ook nog Stanley Menzo en Brian Tevreden. Voordat ik verder ga, ga ik u ook aangeven dat we dan straks de heer aan het woord zullen laten en daarna hebben wij de vragenronde voor u, waarbij we dan twee vragen per medium zullen stellen. Maar dat is straks. We geven het woord aan de voorzitter van de SVB, de heer John Krishnadat. Ja. Dankjewel, MC. Dames en heren, welkom op deze persconferentie. Dames. Waar u dus de afgelopen twee weken toch wel naar hebt uitgekeken. Dat heb ik mogen proeven uit de vragen die mij de afgelopen tijd zijn gesteld. En iedereen wou mij maar ontlokken dat het Stanley Menzo is die u hier, ziet. Ik kon niet vooruitlopen op zaken, omdat wij dus tot gisteren nog zaken hebben zitten bespreken. Het programma dat er gevolgd moet worden. En wat de werkzaamheden zullen zijn voor de nieuwe bondscoach en de heren Tevreden. De meeste van, of vrijwel alle gesprekken, zijn, voor het zover is gekomen, gevoerd door dus de ondervoorzitter van de Surinaamse Voetbalbond, en dat is de heer Matura. Ik wil dan ook vragen aan Surin of hij misschien daar in het kort iets over kan zeggen van wat hij allemaal dus gedaan heeft vanaf januari. En dat betekent nadat wij het contract bij de vorige bondscoach niet meer hebben verlengd. Goedemiddag, beste aanwezigen, geachte pers, alle aanwezigen hier aan tafel. Ik heet u van harte welkom. We hebben vanaf het vorige jaar, het is een heel dubieus moment geweest voor de SVB, moeilijke beslissing, maar uiteindelijk is de knoop toch doorgehakt om niet verder te gaan met de vorige bondscoach. Laat me zeggen, niet doorgaan, maar er was een contract van een jaar. En dat contract is gewoon normaal uitgediend tot en met de maand december. Dus we hebben gezegd, we hebben geen nieuw contract met de vorige bondscoach getekend. Het is niet dat het een meerjaren contract was. Het contract was gebonden aan een aantal criteria, een aantal doelstellingen. Naar bescheiden mening van SVB-bestuur, maar ook degene die zijn contract heeft gefinancierd, is gezegd geworden dat zij liever geen voorkeur geven aan een verlenging van het contract. Nou, we stonden in een hele vacuüm, want we hadden een interlandperiode eigenlijk voor november, die dus onbenut is gebleven. Maar ook vanwege het feit dat de SVB al door haar financiën heen was, vorige nationale interlandcompetities die we hebben gespeeld, heeft een bedrag van bijna 1,5 miljoen US dollar SVB gekost. En dat moesten wij grotendeels zelf ophoesten. Zij dus dat een derde partij het contract van de bondscoach heeft gefinancierd. Nou, stonden dus voor de uitdaging om uit te kijken naar een nieuw bondscoach. En daar zijn er toch al een aantal kandidaten geweest die zich hebben aangediend. Daar zullen wij dus de namen hier niet noemen. Maar een van de prominente personen op die lijst was dus de heer Stanley Menzo, die ook eerder bondscoach is geweest en toen voor een andere ambitie had gekozen in China om daar te dienen. Een grote ervaring moet ik zeggen voor hem. Maar hij was bereid om weer het roer over te nemen en hebben we na lange besprekingen ook door tussenkomst van de heer Brian Tevreden uiteindelijk de heer Stanley Menzo bereid gevonden om Nacho weer over te nemen onder zich. We hebben ook nog een goede afspraak met Staatsolie, ik kan gewoon de naam noemen, die bereid is om weer de bondscoach zijn honorarium te vergoeden. En die hebben dus een bijzondere eis ook gesteld, behalve natuurlijk de social and corporate responsibility, dat er toch een veldtrainer, een analyticus voor de wedstrijden bijgehaald wordt. En
We hebben dus in de persoon van Remco Picentini dus de positie kunnen binnenhalen om dan het coaching collectief uit te breiden. Dus we hebben nu een head coach met Sally Menzel, Heudeken, Ryan Koolwijk en Picentini Remco als coachingstaf straks op het veld. Ondersteund door een goede technische stafverder met alle bijzondere nodige ondersteuning. De heren hebben een presentatie voorbereid. Ik moet wel zeggen dat we ook deze presentatie hebben voorgeschoten gekregen bij de SVB. Want we hebben ook gevraagd dat er een termijnplan, een voetbalplan ontwikkeld wordt voor op naar het WK. Uiteindelijk doel waarvoor we nu gaan. Het is kortdag. WK 2026 staat voor de deur. Het zijn vijf posities die je zo kan bemachtigen, maar die drie zijn al ingevuld vanwege de hosting countries. Dus er zijn nog maar twee plekken en twee via kwalificatie met Oceanië. Dus eigenlijk drie. Max nog vier binnen te halen. Dus CONCACAF zone kan eigenlijk met zeven landen op het toernooi eindigen als ze succes hebben. Nou, ik zou zeggen, het is ver, best zo te ver voor je, maar ik zou zeggen, met een goede organisatie, een dream team die we voor Nacho voorhouden, waar we toch wel wat bijval hebben van een aantal nieuwe spelers, dat zal je ook straks zien. Maar we hebben ons ook gefocust op andere spelers. Maar dat alles zult u straks vernemen van de coach en Brian Tevreden. Ten aanzien van de Brian Tevreden, hij komt dus nu terug, maar niet als alleen maar een ronselaar van spelers in Nederland. Hij heeft ook management en adviserende taken erbij en ook ondersteunende taken naar de technische staf, naar de coach en eigenlijk ook de teammanager en alle anderen. En ook het ontwikkelen van ons voetbal, waarbij wij dus voetbaltalenten uit Suriname kunnen recruteren voor onze clinics of stage oefeningen in Nederland en ook natuurlijk waarschijnlijk om ze te helpen naar een andere club. Maar ook is aan de heer Menzel gevraagd om te werken aan de kwaliteit, verbetering van zijn coaches, aan het voetbal van Suriname, kwalitatief beter voetbal, ook voetbalstijl die we op na willen houden. De profleague is gestart en we willen toch wel een ander cachet aan toevoegen. Dus ook hij heeft clinics te verzorgen, tussenin als er ruimte is binnen Suriname om dat niveau van ons voetbal samen op te trekken. Uiteindelijk is het doel dus dat wij gewoon met ons eigen kader, die ook mee gaat lopen natuurlijk, het voetbal van Suriname omhoog tillen. Voor dit moment is er een gap, dat weet u allemaal. Dus moeten we spelen met diaspora spelers in de meerderheid. Dat zal voorlopig ook zo blijven, omdat wij dus de kansen die er nu voor ons liggen willen aangrijpen om te kwalificeren voor de komende Gold Cup en als het kan ook voor het WK 2026. Dat is het van mijn kant in een nutshell. Ik hoop dat u dat duidelijk heeft kunnen meekrijgen. Dus ik wil nu vragen aan de MC om over te nemen. Dank u wel, meneer Matura. We geven nu het woord aan de bondscoach Stanley Menzel, alsjeblieft. Ja, goedemiddag dames en heren en alle aanwezigen. Ja, voor u zit een hele trotse trainercoach. Trots, maar toch wel een beetje gemengd gevoel. Je vervangt iemand die jou heeft vervangen, zelfs die jij hebt aangereikt van eventueel bondscoach te worden van Suriname. Die vervang je. Maar aan de andere kant ben ik misschien wel trotser dan de eerste keer dat ik hier zat. Want je mag Nacho weer gaan leiden. En dat is toch een enorme eer. Jullie weten hoe ik erin zit in het Surinaams voetbal. Dus een enorme eer toen ik weer door Brian werd gepolst of ik dit wilde doen. En dan denk je waarom ja een tweede keer Nacho. Heel simpel eigenlijk. Een enorme uitdaging. Je bent al onderdeel geweest van het proces. Dus je kent eigenlijk alle actoren, je kent spelers, je kent
de mensen die hier aan tafel zitten. Soms komen dingen op je pad die bestemd zijn waarschijnlijk. En zo heb ik ook gedacht van, ik heb pas een knieoperatie gehad en ik ben bijna aan het einde van mijn revalidatie. Ik heb in de tussentijd heel wat aanbiedingen moeten afslaan, omdat ik gewoon goed wilde revalideren. En dan komt ineens Natje weer op je pad. Het moet zo zijn waarschijnlijk. Dus ik was en ben zeer vereerd dat ik Natje weer mag coachen. De uitdagingen zijn duidelijk. Spelers, nieuwe spelers, jongere spelers. Het is een enorme uitdaging. Kwalificaties natuurlijk, enorme uitdaging. Maar daar lopen we niet voor weg, we zijn eraan begonnen. Het traject is al een paar jaar ingezet en ik mag het nu voortzetten. Dus u moet het de aankomende 2,5 jaar met mij doen. En dat het doen is hopelijk samen, want succes samen smaakt veel lekkerder dan als je het in je eentje moet doen. Dank u wel. Dank u wel, bondscoach Wenzel. We hebben ook vernomen dat de heer tevreden heeft aardig wat taken en we geven nu hem het woord. Ook voor iedere goedemiddag, dames en heren. Ik zit hier nu als een trotse man natuurlijk, vanuit een andere positie. Voorheen was het natuurlijk dat ik spelers vanuit Nederland hier probeerde over te halen om voor het match te spelen. Nu is het vanuit een andere taak, het is nu general manager, het is een titel. Maar het is met meerdere taken om het voetbalbeleid samen met de technisch directeur en het technisch team, met de bondscoach, de clinics, spelers en van alles daarin in het voetbalaspect te ontwikkelen. En ja, het is vanuit een andere taak, ik ben hartstikke trots. Dus ik kan niet wachten om dit verder uit te breiden en het te professionaliseren. Dus het is hier in het kort. Ik kan het heel uitgebreid doen, maar ik ben niet een man die veel praat. Ik ben een man die wil werken. Dus van mijn kant kort en krachtig en blij en trots dat ik hier ben. MC. Goed, dank u wel. Nou, intern hebben wij met het bestuur samen en het technisch team hebben we natuurlijk een plan moeten opstellen. Dat plan heet, zoals u kunt zien, een zijwaarts. Dat is het Natje 2024-2026. Nou, we hebben hele duidelijke doelstellingen kunnen formuleren. Nou, een van de doelstellingen is natuurlijk plaatsen voor de Gold Cup. Dat is een must, vinden wij. Helemaal naar de deceptie wat we afgelopen jaren hebben meegemaakt, dat we die hebben gemist. En Suriname, met waar we nu bezig zijn en de potentie die we hebben, is het natuurlijk een match. Plaatsing voor de Gold Cup 25, dat is een van de doelstellingen. Hoofddoelstelling is natuurlijk WK 2026. Ja, dat is het eindproject wat we willen halen. En zoals straks ook zien met de spelers die we erbij krijgen. En wat we nog willen recruteren, dat het, als we goed kijken naar de potentie, dat we dat zeker kunnen halen. En dat geloof hebben wij met z'n allen. En de laatste is natuurlijk stijging op de FIFA-ranglijst. We streven naar de positie 100, binnen de 100 op 100 terecht te komen. En vanuit daar weer verder door te stoten. De planning van de aankomende jaren en jaar is, we beginnen de maartwindow tegen Martinique, zoals iedereen weet. Daarna begint in juni de WK-kwalificaties. Dan beginnen we thuis tegen Sint Vincent. En daarna spelen we tegen Turk en Caicos en Anguilla. De winnaar daarvan is een uitwedstrijd. En zoals jullie ook weten, het is een hele rare planning dat we daarna voor de Gold Cup gaan plaatsen. Tenminste, gaan proberen te kwalificeren. En dat je dan in 2025 weer voor de WK gaat spelen. En dan speel je Puerto Rico uit en El Salvador thuis. Dit is de planning voor 2025. Ja. De nieuwe internationals,
die we hebben. Ik zie de foto's apart. Ik zal het laden. Dit zijn de nieuwe jongens die we binnen hebben kunnen halen. Maar dit is, hij loopt niet op. Ik weet niet wat het is. Dit is op het internet. Shane Lilly, Dylan Venter, Girano Kerk, Justin Longwijk, Jaden Montour, Liam van Gelderen, Radinho Balker, Shiloh het Zand, Virgil Michigan, Tyron Conrad en een verrassing, dat zal de boos straks zelf even uitleggen, is Danilo Wiegel, die bij de U20 afgelopen week heeft meegedaan. Nou, dit zijn de jongens die erbij zijn gekomen. En zoals je ook ziet zijn het jongere jongens, want uiteindelijk willen we gaan verjongen. Want uiteindelijk hebben we een tijdje met de oudere spelers en ik heb het heel vaak te horen gekregen van Brian. Wanneer gaan we nou de verjonging in zitten? Nou, daar zijn we nu mee bezig. We kunnen ook best, kan ook hier, vanaf hier benoemen dat we met de Doekie, Dilrosen en Vrij ook in gesprek zijn in Willen. En ik heb natuurlijk elke week krijg ik wel berichten binnen, waarom die niet en die niet. Ik denk dat vanuit hier misschien een keer gezegd moet worden, je moet jongens niet bedelen om voor Suriname te spelen. Het moet zijn, je moet trots en je moet willen om voor Suriname te willen spelen. En we hebben iedereen in kaart, we hebben met heel veel jongens gesproken, maar heel veel jongens hebben ook zoiets van, ja, die hebben de binding niet of die willen niet. Wij vinden dan, dan moet je die jongens ook niet dwingen om te willen spelen en dan is het klaar. Want ik denk dat het een goed signaal is als je jongens gaat bedelen om voor Suriname te spelen. Dat is het dus niet. Dus, ik wil wel vanaf hier al zeggen, dus we hebben iedereen in kaart, we hebben genoeg gesprekken met andere jongens opgevoerd. En ze zijn er nog niet, maar ik kan wel zeggen dat met Doekie, met Vrij, dat we daarin verder onderhandelingen zijn. Ja? Dit is voor de bondscoach. Ja, zoals u weet spelen we, hebben we een window in deze maand van 18 maart tot 26 maart. Ik heb gekozen om een mini trainingskamp te beleggen met aan het einde daarvan één wedstrijd tegen Martinique. Waarom een trainingskamp? Veel nieuwe jongens. Ja, ook een nieuwe bondscoach natuurlijk. En dan kan je in die week kan je goed afstemmen hoe je wil spelen. Hoe je druk wil zetten, enzovoort, enzovoort. Goede afspraken maken, zodat je je in maart al goed hebt voorbereid en klaar bent voor de eerste kwalificatiewedstrijd in juni. Dus vandaar deze opzet. Ja, de keepers, hoe noem ik even opzet, is duidelijk. Ja. Nilo Wiegel, een talent uit Nederland. Maar we hebben natuurlijk ook Jonathan Vonkel, ook een groot talent uit Suriname. Ishan Kort kennen we, Joey Rogveen kennen we en Wanner Haan kennen we. Dus deze twee, vooral deze twee jonge, talentvolle keepers moeten we een kans geven om zich te laten zien, om te proeven, ervaren. Wat het is om op dit niveau te acteren. Vandaar dat ik ze allemaal in de voorselectie heb geplaatst. Verdedigers, Denswil, bekend, Bakboord, Dijksteel, Van der Kus, Dankelui, Abena, Pinas, Haps, Van Gelderen, Balker en Belvoort. Ook een groot talent. Ik ken hem persoonlijk niet. Ik heb ervan gehoord, wat beelden gezien. En zo jongen moet je ook een kans geven, in ieder geval het gevoel geven dat we hem volgen. Middenveld, en dat is een positie of een positie in het elftal waar we toch heel veel moeten gaan recruteren. Want dat is toch wel dunnetjes bezet. Met Malone kennen we Leerdam, Klas, Paal kennen we, Lonwijk, nieuw van Fortuna Sittard. Silo het Zand, groot talent, van Feyenoord uitgeleend aan aan Dordrecht en Adipi, weer een groot talent, lokaal talent, wat beelden van gezien, ook het gevoel geven en misschien de kans geven om op dit niveau zich te laten zien. Meer dan genoeg aanvallers met Jozefzoon, met Becker, met Tevreden, met Wildschut, Slagveer, Kappel, Hilterman, Missijan, Nunnely
Montor, Conrad en Richters. Ja, Richters heb ik in mijn eerste periode al gehad. En ja, ook iemand die aan de deur aan het kloppen is. Daarom hoop ik ook dat de league die nu gestart is, helpt deze jongens naar een hoger plafond te brengen, op een hoger niveau. Door goede trainingen, meer te trainen, meer trainingsmomenten te hebben, dat het de wedstrijd op een hoger niveau is. En daar moet je de randvoorwaarden voor creëren. Dus dit is de voorselectie. Alles is de laatste tijd in heel snel gegaan natuurlijk. En na het weekend ga ik gezamenlijk met de staf gaan we kijken om tot een eindselectie te komen. Waarin ik natuurlijk jongens die ik nog nooit heb gezien de kans wil geven om ze te zien. Dat is eigenlijk het, ja, de selectie. Het programma ziet er in Nederland uit als volgt. Ik vind het altijd belangrijk om goed te plannen. In ieder geval dat je weet wat je te wachten staat. Op zondag komen we bijeen altijd met een dag voor de opening komen we bijeen met de staf. Voor mij zijn er wat nieuwe stafleden. Dus die ook, wil ik ook leren kennen. Een dag van tevoren goede afspraken maken. De spelers worden verwacht op maandag om 11 uur. Ik weet nu al dat één speler iets later komt, omdat hij zondag nog speelt laat. Maar in ieder geval, de spelers worden verwacht om 11 uur op maandag. Dinsdag zullen we trainen. Eén keer. Woensdag waarschijnlijk twee keer. Dat hangt een beetje van de belastbaarheid van de spelers af. Woensdag twee keer. Ja. Donderdag wil je toch iets doen in teambuilding. En dat moeten we nog kijken hoe we dat gaan doen. Met wie we het gaan doen. Waar we het gaan doen. We hebben vrijdag één training. Zaterdag de pre-match training. En dan zondag spelen tegen Martinique. En dan zijn ze maandag weer vrij om te gaan naar hun club. Dat zal het programma zijn voor deze maand. Ik hoop dat we ons goed kunnen voorbereiden en vooral klaar zijn voor de kwalificatiewedstrijden in juni. Dat was het van mijn kant op dit moment. Goed, dank u wel, heren. We stellen u als pers de gelegenheid om twee vragen te stellen. Als u dan naar de microfoon loopt en dan aangeeft uw naam en van welk medium u bent. Twee vragen graag en indien nodig is er dan straks een tweede ronde. Desney Romeo, ABC Televisie. Mijn eerste vraag is voor de SVB. De heer Matora heeft namelijk aangehaald dat er financiële problemen waren met betrekking tot de voorbereiding. Ik vraag me dan af, als je praat over gaan naar een WK, dan is het bekend dat je een pot moet hebben van rond de 10 miljoen. Dat is bekend in de wereld. Landen die willen zich voorbereiden en naar een WK willen gaan, dat je rond de 10 miljoen moet hebben. En dat is nog niet eens garantie om te gaan naar het WK. Ik maak me daar zorgen als ik daar hoor dat er vorig jaar bijvoorbeeld geen geld was. Hoe we dat gaan doen straks als we zeggen dat we naar het WK 2026 zullen gaan. Van waar gaat dat geld dan komen? Oké, dank u wel voor de vraag, meneer. Ik heb aangegeven dat tegen de tijd dat wij tegen die interlandperiode, dus FIFA window van november aankeken, de nationale selectie al uitgespeeld was en uitgeschakeld was. En voor dat moment, vanaf dat moment was voorzienig op het kalender van CONCACAF een wedstrijd geprikt voor Nacho pas in september. Gaandeweg heeft men
interlandperiode van, of laten we zeggen, die FIFA window van november bekendgemaakt dat wij in juni gaan spelen. Dus de officiële WK-kwalificatie. Dus om een periode van 9 maanden plus 2, november, december. December is eigenlijk een weggegeven maand. Om die ene maand nog te kunnen bedruipen, hebben we gezegd, liever reserveren we dat geld voor 2024 in steden van een interland wedstrijd te spelen dat nergens voor betekent, want die coach was er ook niet echt beschikbaar bij. Dus dat is het geval, maar voor 2024 hebben wij, John helpt me, ongeveer 2,5 miljoen. Anderhalf. Voor 2,5. Nee, maar voor Nacho is 1,5 miljoen. We hebben twee dingen. Begroot. En voor alle nationale selecties, we spelen niet alleen Nacho Heren. We spelen ook op alle niveaus. Onlangs heeft Nacho U20 ook gespeeld. Dus alle Nachos moeten genoeg voorzien zijn van middelen. Maar voor Nacho hebben wij voor nu een redelijke voorziening. Er zullen wel wat tekorten ontstaan, maar we hebben dus wel een goede understanding, onder andere met andere partners, om dat bedrag te binnen te halen. Dus voor dit jaar staan we, laten we zeggen, redelijk gunstig. Met hier en daar nog wat issues. Want je weet, de prijzen veranderen elke dag. De ticketprijzen veranderen elke dag. De selectie programmeer je op misschien 10, 12 technische stappen. Dan hoor je dat het meer wordt. Je komt voor een aantal verrassingen te staan. En ook de frequentie waarmee je speelt en de dagen dat tussen twee wedstrijden zitten, dwingt je soms om te charteren. De grootste post bij de selecties is reiskosten, reis- en verblijfkosten. Dus dan moet je charteren en dan betaal je een stukje duurder. Maar ja, dus je hebt gelijk als je zegt je moet 10 miljoen hebben en wij kunnen maar misschien met de helft. Maar we hebben gezegd, we hebben een droom, niet een droom alleen van SWB uit, het is een droom van Suriname. Dus we moeten alle partners aan boord hebben. We willen die droom waarmaken. De tweede vraag is voor coach Menso. Als ik je goed heb begrepen, ben jij tot 2026 de bondscoach. Klopt dat? Je contract gaat tot 2026. Klopt ja, dat? Ja, dat klopt. Waarom ik dit vraag, is omdat eerder bij de vorige bondscoach, en ik heb ook gezien dus dat er doelstellingen zijn, Gold Cup halen. Wat als de Gold Cup niet wordt gehaald? Gaat Stanley Menso door om zich te plaatsen voor het WK? Wat dan? Ja, een terechte vraag. Er zijn natuurlijk evaluatiemomenten. We hebben afgesproken met z'n allen dat we per kwartaal evolueren. En een evaluatiemoment is inderdaad, haal je de Gold Cup ja of nee? Als je de Gold Cup haalt, wil nog niet zeggen dat je uitgeschakeld bent voor WK-kwalificatie. Dus we moeten het evaluatiemoment afwachten. En ik denk dat het niet verstandig zou zijn om dan weer te gaan veranderen. Maar voor de continuïteit zou het, dan praat ik uit mijn eigen, vanuit mijn eigen stoel, om het proces door te zetten. En niet als je een doelstelling niet haalt, gelijk te stoppen. Dat is ook de intentie dat we hebben. Maar je weet nooit hoe het loopt natuurlijk. Maar de intentie is inderdaad om tot en met het WK 26 door te gaan. En als je daar tussendoor de Gold Cup niet haalt, dan moet je niet, denk ik, gelijk stoppen met het proces, maar je moet doorgaan. Dus vandaar dat we die intentie hebben. En ook van mijzelf de intentie om door te gaan. Dus als Robin het volgende week komt, dan zeg ik af. Om daar al vast op in te spelen. En daarom heb ik ook gezegd, ik ben hier en voor 2 jaar. En jullie zullen het met mij moeten doen de aankomende 2 jaar. En ik hoop dat het succesvol is. En daar moeten we samen hard aan werken. Ja? Laat me dit eraan toevoegen. We hebben voor dit, speciaal voor dit gekozen.
Omdat voor ons het belangrijkste is die flow van die kwalificaties van dus de WK. Toch? Begint dit jaar, in juli, is de eerste kwalificaties. In 2025 heb je dus die volgende de kwalificaties. Die zijn voor ons belangrijker geweest dan in tegenstelling tot dus de vorige keer waarbij je een duidelijke afgebakende periode had van dit halen, deelname aan dus die Gold Cup en dus die Copa. Dat waren twee dingen die je gewoon gescheiden kon houden. Maar nogmaals, voor ons is dus die flow om te geraken tot deelname aan die WK het belangrijkste geweest om te zeggen van dat is de periode dus die we willen kofferen. En dat betekent het ook weer niet dus dat je als je de WK kwalificatie haalt, dat je daarna zegt van hey, we hebben het gehaald, goodbye, bekijk het maar op. Dat wil ik eraan toevoegen. Ik ben ook STVS. Ik heb een vraag voor general manager. Brian Tevreden, hij lacht aan, dus hij weet wat hij gevraagd zou vragen. Brian, jouw functie, zou ruim omschreven zijn. We hebben de heer Samuel gehad. En zie je dat iemand die niet op een hoger niveau voetbalt, dat er miscommunicatie is met de technische staf. Is het daarom dat jij deze functie hebt aangenomen? Nee, want ik ben daarvoor niet geweest. Ik weet niet wat het voor mij heeft afgespeeld natuurlijk. Ik denk dat het meer is wel omdat je voetbal inhoudelijk wel en op het hoogste niveau 1 hebt gespeeld en 2 hebt gewerkt. Dus ik denk dat het meer op kwaliteit is dan wat je vooraf schetst. Dus ik kan daar geen antwoord op geven wat je zegt over de heer Samuel. Oké, dus hij heeft geen kwaliteit, dankjewel. Dat zeg je zelf, dat zei je al. Dat heb ik niet gezegd. Stanley Menzel, je bent bondscoach geweest, ben weer terug. Je hebt er voor een lucratieve en sportieve job gekozen in Beijing. Je hebt daar 7 maanden getraind, je komt terug. En toen heb je gesproken in een medium, in dacht Panorama, had je gezegd van veldtrainer past beter bij mij. Nu kom je weer terug als bondscoach, geen veldtrainer. Ja, je krijgt een veldtrainer erbij zelfs. Waarom kom je dan terug als dat beter bij je past? Ik denk dat je als bondscoach alsnog op het veld staat, alleen dan minder frequent. En wat ik bedoelde daarmee was, als bondscoach sta je maar een paar momenten op het veld met je team. En als elftalcoach sta je elke dag. Maar zoals je weet, Henk, worden we allemaal een dagje ouder. En dat speelt mee. De uitdaging speelt mee. Ik gaf net al aan, ik heb een nieuwe knie. Dus elke dag op het veld staan is misschien niet meer bestand voor mij. En misschien past dit op mijn leeftijd misschien wel beter bij mij. Ik wil niet zeggen dat ik aan het afbouwen ben, maar ik denk dat dit beter bij mij past en sowieso de uitdaging die er ligt. Maar je hebt gelijk, ik heb toen wel gezegd van ja, ik wil elke dag op het veld staan. Nou ja, ja, maar nu denk ik er anders over en nu voelt mijn lichaam iets anders. Okay, coach Menzel, luidwekker voor Q&A Sport. U gaf het daarnet aan, uw contract is nu voor 2 jaren. En u hoopt dat het dus goed loopt en dat die 2 jaren vol worden uitgezeten. De vorige keer heeft u afgehaakt omdat er een beter aanbod kwam. Als er in deze 2 jaren een beter aanbod komt, gaat u weer afhaken of zegt u van nee, ik blijf bij Natje tot 2026? Ik heb het denk ik al een beetje tussen neus en lippen aangehaald. Dat u het aankomende 2 jaar, 2,5 jaar met mij moet doen.
Wat ik heel goed van Henk vond, was de opmerking een lucratief, financieel, maar vooral sportief uitdaging die ik ben aangegaan. En lucratief wordt heel vaak gezien als geld. Maar, en dat wil ik nog één keer toelichten voor duidelijkheid. Als je 59 bent en je hebt getraind, je hebt het hoogste niveau gespeeld. Je hebt getraind in de luwte, zeg maar, in de marge, zeggen we. Met alle respect, eerste divisie, kleine clubs in België. En je krijgt opeens een kans bij een topclub in China te werken waar je al hebt gewerkt. Die jou terughaalt. Dan zeg ik van die kans komt niet zomaar. Net zoals nu weer de kans dat ik coach van Nacho kan worden is niet zomaar gekomen. Dus ook in het contract hebben wij samen besloten van als Robin het komt, dan blijf ik bij Nacho. Oké. Mijn tweede vraag is dan voor jullie beiden, voor uw coach Menzo en voor Brian. Coach Menzo, ik neem aan dat u al die tijd wel Nacho heeft door blijven volgen. Brian was er sowieso bij. Voor jullie beiden aparte vraag. Welke grote veranderingen wilt u aanbrengen in dit traject? Van mijn kant, kijk, het is een proces dat, waarin je stappen hoopt te maken. En ik denk waarin we stappen hebben gemaakt. Dien heeft stappen gemaakt. Toen ik erbij kwam, hebben we stappen gemaakt. Met Aaron zijn er stappen gemaakt. En ik hoop dat we nu weer stappen maken. En dan kijk ik alleen maar al naar de spelers die je tot je beschikking hebt. Dat zijn al enorme stappen die je maakt. En ik begrijp de concerns van Destiny over het financiële. Maar je hebt, om stappen te maken, heb je content nodig. Je hebt goede spelers nodig. Dus dat is van mijn kant belangrijk. En wat ik zie, dat er stappen worden gemaakt op voetbaltechnisch gebied. Spelers willen graag nu. Brian zal het zo uitleggen hoe spelers bellen. Maar dat zijn wel stappen die je maakt. Dat er geloof is van we zijn er nog lang niet. Echt waar. We moeten echt nog heel veel doen. En misschien ook heel veel laten. Maar we maken wel stappen. En dat is, als je stappen maakt, dan ga je vooruit. Vanuit mijn kant is het denk ik een stukje meer professionalisering. Wat zeer belangrijk is, het ontwikkelen, het technisch gebeuren, maar ook het lokale aspect, waar jongens de kans te geven en te ontwikkelen. En als het niet in Suriname is, dan naar het buitenland. Maar wat ook voor mij zeer belangrijk is natuurlijk communicatie. Daar heb ik jullie ook bij nodig, jullie allemaal. Dat we veel meer frequent communiceren met elkaar. Er is nog heel veel ruis, grijs gebied, dat we dat ook een stukje dichter bij elkaar kunnen brengen. Dus het is denk ik een totaalpakket. Groot, het voetbalaspect, maar ook denk ik in communicatieve en transparantie, dat dit zeer belangrijk is. Ja, Marino Baatsen nog de ware day. We hebben de doelstellingen gezien. En om zulke doelstellingen te bereiken heb je niet alleen maar spelers nodig, maar ook een hele goede organisatie, goede randvoorwaarden. En dan kregen we een uitnodiging voor hier en dan zie je dat de naam van de bondscoach alvast fout wordt geschreven. Dan vraag ik me af in hoeverre dat ding professioneel is. En zijn er genoeg randvoorwaarden om grotere stappen te maken om de WK 2026 te halen en de World Cup van het volgende jaar? Voor wie is de vraag? Eén is voor het bestuur en één voor de coach. Die laatste voor de coach. Zijn er genoeg randvoorwaarden om die stappen te maken? Ja, randvoorwaarden zijn dingen die je moet creëren. Je hebt niet van de een op het andere moment heb je 100 miljoen tot je beschikking. Dus we zullen inderdaad randvoorwaarden moeten creëren. Zoals ik die moet creëren voor mijn spelers en voor het technisch team. Die zijn nog niet optimaal, dat klopt. En dat is een ontwikkeling die we moeten ondergaan en waarin we stappen moeten maken. En ik begrijp het best hoor dat je twijfelt en ik snap dat ook. Maar je moet ergens beginnen en zolang je stappen maakt kom je vooruit. En hopelijk
maken we genoeg stappen dat er betere en meer spelers gaan willen spelen voor Nacho. We hebben samen hebben een elftal samengesteld. En als je daarmee de Gold Cup niet haalt, dan neem ik ontslag. En als je daar niet goed mee presteert in de kwalificatie, dan neem ik ook ontslag. En dan moet je me niet aan vastpinnen, Henk. Maar dat zijn de randvoorwaarden die er zijn, die wij creëren. Spelers recruteren, klaarmaken voor wedstrijden om te kunnen presteren. En dat is van onze kant zo. En zo zal het bestuur ook van hun kant randvoorwaarden moeten creëren. Ja, zoals al gezegd is onze taak om randvoorwaarden te creëren. En met name dus zaken die te maken hebben met het financiële vlak. Want zonder geld kom je ook nergens. Dan mag je de allerbeste mensen hebben, dan kan je toch niets doen. Wij, in overleg met de anderen, hebben bijvoorbeeld voor dit jaar gebudgeteerd van wat er voor elke wedstrijd nodig is. En wij staan daar ook voor garant. Van de kant van hun is er gezegd van, ik heb dit en dit en dat nodig. Wil ik de prestaties kunnen leveren die jullie van ons verwachten. En daar zorgen we dus beide weer voor. Verder is het ook zo, dus dat wij ook niet verder gaan kunnen op een gegeven moment als die gemeenschap er niet is om je in zijn totaliteit te kunnen ondersteunen. Want de SVB kan alleen maar tot een bepaald punt gaan. Ja? Zeker als je praat over financiën. Ja. En ik denk dus dat dat punt misschien veel eerder dan later zal komen. Belangrijk in dat geheel is wel, en dat heb ik ook dus gisteren aan hun gezegd, van als wij geen prestaties neerzetten, met wij bedoel ik de SVB en dus de coach, zijn spelers en zijn staf, dan gaan jullie dus dat ook niet willen ondersteunen. En met jullie bedoel ik dus dan die gemeenschap die je nodig hebt om verder te gaan. Desje sprak over een bedrag van 10 miljoen die je nodig hebt. Dat weten wij ook. Toch? Minimaal 6, 7 miljoen hebben wil je daar terechtkomen. Tot nu toe is het de SVB die voor alles opdraait. Met de uitzondering dat de afgelopen 2 jaar de staatsoliemaatschappij ons ondersteunen heeft met betrekking tot het salaris van dus de coach. Dat Telezuur ons ondersteunt door aan de staf die we hier hebben 2 mensen ter beschikking te stellen die dan meegaan op kosten van dus de staatsolie. Dus als iedereen zo'n beetje zijn medewerking, zijn hulp kan verlenen om te kunnen voldoen aan de randvoorwaarden die minimaal ingevuld moeten worden, dan zal ik jullie allen, en zeker de gemeenschap, daar dankbaar voor zijn. Goedemiddag, heren. Katusha Sanchez, Kunstsport. Ik heb nog heel even voor de beste manier. Ik vind het een kwalijke zaak dat er een uitnodiging wordt gestuurd met fouten. Maar dat is ook natuurlijk een stukje proces. En daar zullen we echt mee aan de slag gaan. Dus vanaf hier ook excuses dat het is gebeurd. Ja. Oké, mijn vraag is aan de heer Matura en de tweede vraag is voor de meneer Rijn Tevreden. Meneer Matura, ik wilde weten van u als de keuze direct is gevallen op de heer Menzo of als er kandidaten vooraf zijn geweest en wie dat waren. Nee, ik heb eerder gezegd dat we uit respect geen kandidaat, zijn sollicitatieprocedure die in besloten kringen heeft plaatsgehad. Maar ik kan u wel zeggen dat zijn criteria geweest voor de werving van de coach en de man naast mij, Brian Tevreden,
is onder andere ook general manager, heeft managementtaken gehad in grote clubs, ook in Europa, en hij kan het best je vertellen dat er degelijk wel criteria zijn geweest bij alle coaches die we tot nu toe hebben geworven. Ik sta dus in de rij nu om de derde keer voor mijn coach te helpen werven. En we hebben echt wel gekeken en de heer Stanley Menzel was bij uitstek de beste kandidaat. Ik kan niet zeggen, we hebben ook meneer Vicentini gehad, precies achter hem, en nog een andere uit Nederland. Maar als we hebben gekeken naar de totale ervaring, de touch die je zou moeten kunnen maken met de diaspora spelers, dan kies je toch wel voor een coach die dichtbij die ons kent en hun ervaringswereld kent van de voetbal. De tactische keuze voor meneer Vicentini is gevallen mede vanwege het feit dat hij bij uitstek een kenner is van CONCACAF voetbal en hij bij uitstek ook de landen heeft kunnen analyseren, evalueren die in de Caribische en ook in de Latijns-Amerikaanse regio hebben gevoetbald. Dus vandaar dat wij ook hem hebben binnengehaald. Dus als ondersteuning. Het is niet dat het een concurrentie is hoor, maar neemt u me niet kwalijk dat ik geen namen ga noemen, maar het waren toch wel een aantal prominente kandidaten die op die lijst staan. Zeker een stuk of zes, waaruit we meneer Aaron Winter toch, Brian Tevreden heeft geadviseerd. Stanley Menzel, het is voorgelegd aan het bestuur, is ook gedeeld met de derde partij, Staatsolie, die dus ook een stem heeft gehad in het geheel, omdat die het salaris gaat betalen. Dus het is geen besluit alleen van SVB. Dat kan ik u wel zeggen. Oké, okay, en de volgende vraag voor Brian Tevreden. In een nutshell is hier aangegeven wat als general manager verwacht wordt van je. Maar ik was best wel benieuwd om te weten tot hoever jouw bevoegdheden zullen gaan in deze functie. Nou, laat het duidelijk zijn dat ik in een teamverband werk. Dus bevoegdheden, ja, je kan het heel ruim nemen. Maar ik doe alles in teamverband. Dus qua bevoegdheden weet ik wat ik wel kan, wat ik niet kan, maar ik vind dat niet zo belangrijk. Middag, Marciano Salman, ABC. Het zijn twee vragen voor de bondscoach Menzel. Los van het voetbal. U bent 2 jaar terug bent u al bondscoach geweest. U heeft het Surinaamse voetbal gevolgd en alles daaromheen. Er is een heleboel kritiek vanuit de voetbalgemeenschap en de sportliefhebbers over onder andere de gang van zaken bij de Surinaamse voetbalbond. En ook met betrekking tot het bondscoachschap. Het niet verlengen van het contract van Winter heeft ook veel stof doen opwaaien. En toch kies jij ervoor om deze, ik zou maar zeggen, uitdaging weer aan te gaan. Vraag 1 is, wat was voor jou de belangrijkste overweging om het toch te doen? Zullen we de twee vragen uit elkaar houden? Dan kan het, anders vergeet ik de eerste weer. Ja. Wordt een beetje oud. sorry. Ja, ik vind dat je terecht dat die vraag stelt. Natuurlijk ken ik de ins en outs en de beleving in de samenleving over de SVB. En ik heb daar ook gestaan. Maar als je iets wil veranderen, dan moet je daarin gaan zitten. Dan moet je daarbij gaan. En dan ga je niet alles in één keer kunnen veranderen, maar hopelijk verander je dingen die moeten veranderen. En dat is een keuze geweest. Ik ben even dan met het andere gedeelte van die vraag kwijt weer hoor. Het andere gedeelte. De belangrijkste overweging om het toch te doen. Om het toch te doen, ja. Dus ik ken het hele landschap. Ik weet waar ik aan begin. En sportief is natuurlijk een groot aspect in deze. Je ziet de ontwikkeling. En als ik kijk op mijn vakgebied dan de spelers die steeds zich aanmelden om te willen spelen. Daar wil je bij zijn, daar wil je onderdeel van uitmaken. Daar wil je verantwoording voor nemen dat dat goed gaat. Dat het goed georganiseerd is. Brian zit hier en ik heb ooit gezegd van, als je iets wil veranderen, kan je niet alleen doen.
moet je mensen om je heen hebben die, je, die de andere mensen meetrekt. Ja, sportief zie ik toch wel een enorme uitdaging om, om met goede spelers successen te behalen. En daar moeten we de voorwaarden, de randvoorwaarden, de mensen eromheen, moeten we meetrekken. Maar als we daar buiten gaan blijven staan, gaat er niks gebeuren. Oké. En de tweede vraag, laat me voorop beginnen te stellen dat ik social media vaak niet serieus neem, maar social media is gewoon een graadmeter. En op een gegeven moment werd bekend dat, dat jij de nieuwe bondscoach zou zijn, kwam op social media en als je kijkt naar reacties, daar waren de meningen van, en dat zijn echt voetballiefhebbers, want die kennen we ook, waren zeer verdeeld. Sommigen waren blij, sommigen waren minder blij, want Stanley Menso heeft ons in de steek gelaten. Ja. In mijn woorden, maar is een beetje een uittreksel van wat ik daar gelezen ja. heb. Hoe belangrijk is dat wat mensen denken over jou ja. voor de taak die je nu gaat beginnen? Kijk, je weet, je hebt altijd mensen, je hebt voors en mensen die je tegen je zijn en daar heb ik respect voor en niet iedereen hoeft voor mij te kiezen of op, voor mij te zijn, zolang het maar op een fatsoenlijke manier gebeurt. En we kennen allemaal social media, je kan je achter, achter een scherm of achter een pen verschuilen. Dus ja, het doet soms wel iets met je, maar ik probeer me vast te houden en dat heb ik een beetje geleerd uit mijn ervaring als voetballer. Probeer je vast te houden aan het positieve en niet aan het negatieve. En dat gevoel dat ik Nacho of Suriname in de steek heb gelaten, dat kan ik begrijpen. Maar ik wil nogmaals uitleggen, je wordt gevraagd voor iets. En ik heb netjes het neergelegd bij het bestuur. Ik ben bij Brian begonnen, ik heb het netjes bij Brian neergelegd. Ik heb het bij het bestuur neergelegd. En het was niet van, ik moet, of wat er ook gebeurt, ik ga. Ik heb het neergelegd. En als de mensen je dan zeggen, ja, we gunnen het jou, dan is de keuze snel gemaakt. En daar was ik ze ook erkentelijk voor, nog steeds erkentelijk voor. En ja, dan kan iemand of kunnen mensen op social media wel van alles gaan roepen, maar daar kan ik niet veel mee. En als het mensen zijn die je in je gezicht iets zeggen, dan kan ik het nog uitleggen. Maar nu kan ik het niet uitleggen en dat is jammer, maar dat is social media. Goed, we zijn bijna over tijd. Indien er nog behoefte is voor één vraag, dan geven we u de gelegenheid. En coach Stanley Menso, middag Marciano Millers en Marquinhos. Aan het begin heeft u ook aangehaald dat het zo moest gebeuren. Ergens is de vraag nu, u bent aan het begin van Suriprof, Stichting Suriprof, ook een beetje bij betrokken. Speelt er toch wel ergens in u dat er speelt van dat het eenmaal zo zou kunnen zijn dat onder uw leiding Suriname het WK zou kunnen behalen? Het zou fantastisch zijn als het onder mijn leiding is, maar het gaat niet om mij. Het gaat om Suriname en dat wil ik nogmaals benadrukken. Het is een proces waar ik een onderdeel van uitmaak en wie aan het einde met de schaal gaat lopen, dat is voor mij onbelangrijk. Voor mij is het proces, we willen graag, en dat was het, zo is Stichting Suriprof ook begonnen, we willen graag iets terug doen voor het Surinaamse voetbal. En als ik daar een onderdeel van kan zijn, mag zijn, dan ben ik al een tevreden mens en dan, sorry Brian, dan ben ik al een blij mens, want dat is graag wat ik wil doen. Ik wil graag een steentje bijdragen aan de ontwikkeling van het Surinaams voetbal. En natuurlijk wil ik zelf ook naar een WK, maar als het in 26 niet lukt en het lukt 4 jaar later met iemand anders, dan ben ik ook onderdeel geweest van die ontwikkeling. Net zoals de eerste spelers die voor Nacho's hebben gespeeld, diaspora spelers, zijn belangrijk geweest voor deze ontwikkeling. Dat mogen we nooit vergeten en dat vergeten we wel eens. Stanley zei niet binnen aan het woordje ontslag. Daar ben je niet geheel verantwoordelijk voor, want je hebt aangegeven, nieuw team, er moet aan gewerkt worden, er moet veel wedstrijden gespeeld worden. Ja. En als die wedstrijden niet gespeeld worden, kan je geen resultaten brengen. Dat is duidelijk, dus gaan we daar naar binnen.
Ik heb op die voorselectie heb ik, geen oude spelers, maar ik zie toch een Meloen. Ik zie Leer dan. Ja. Ze hebben de laatste wedstrijden slecht gepresteerd. En toch de lijst, maar ik zie bijvoorbeeld de Tyler Sherry. Zie ik dus niet. Waarom zijn er niet? En ja, het is wel de smaakmaker. En waarom spelen we niet vaker in het stadion om binnen te krijgen, zodat de spelers ook binnen krijgen met het Suriname. En onze supporters ook binnen met de jongens. In stadion bedoel je? Ja, waarom geen? In Suriname, ja. Het eerste beginnen met Meloen. Kijk, je hebt natuurlijk wat ervaring nodig in je selectie. Mensen, jongens die weten wat het inhoudt. Wat ik net al aangaf, jongens van het eerste uur heb je een beetje nodig. En natuurlijk zijn het niet op dit moment de meest fitte en jongste spelers. Maar, en dit is een voorselectie trouwens. Maar het kan zijn dat je ze wel nodig hebt. Je hebt gehoord, het begrip kleedkamer wordt vaak gebruikt. Dat kan heel belangrijk zijn dat je een Meloen voor iets anders gebruikt. Meloen staat trouwens op het middenveld waar we heel dun bezet zijn. Dus het kan zo zijn dat je een speler nodig hebt die al op leeftijd is. Maar je er niet van uitgaat dat hij over 2 jaar of over 4 jaar er nog bij zit. En eigenlijk geldt hetzelfde voor Charon Cherry. Die is ook al 35. Maar zover ik weet heeft Charon zelf bedankt. Ik heb hem ook zelf gesproken. In verband met zijn moeder die niet helemaal goed is. Zijn zoontje die ziek is. En dat is ook de reden waarom hij terug is gegaan naar Nederland. Dus ik ben met je eens. We moeten het signaal wel goed overbrengen. Hè? Niet de oudere spelers, omdat je wil verjongen. Maar soms heb je gewoon wat ervaring, wat deskundigheid nodig op dat vlak. En dan kies je soms voor een iets oudere op dat moment dan voor een jongere. Oh ja, het stadion. We hebben net gehad over de financiën. En zoals we weten. En Henk, je hebt gelijk met binding. En dat is ook een aspect waar we aan moeten werken. Dat we binding met de gemeenschap moeten creëren. Maar we zitten ook met bepaalde aspecten van financiën. Het is voor ons goedkoper op dit moment om in Nederland te kunnen spelen. En dan praat ik misschien een beetje voor mijn beurt. Dan hier. We kunnen in Nederland nog wat iets meer geld verkopen. Iets geld verdienen. Als je weet dat een kaartje in Nederland 10 euro. En als je het afzet in Nederland of in Suriname, dat is hoeveel SAD? Ja. Snap je? En het is helemaal niet om iets af te doen aan de Surinaamse gemeenschap. Integendeel, we willen juist dingen genereren om hier in Suriname de mensen te kunnen blij maken. En soms moet je dan concessies doen en moet je inderdaad even in Nederland spelen of trainen. Kunstgras is bijvoorbeeld, we kunnen hier alleen maar op kunstgras trainen en spelen. In Nederland kan je op gras spelen. Dus soms moet je concessies doen aan datgene wat je wil bereiken. Zolang je maar dat voor ogen hebt. En de binding wat jij zegt met de gemeenschap, die is er wat mij betreft. En wat ons betreft voor volle 100%. En dat zullen we ook bewijzen. Ja, dus ik ben van mening dat mijn vraag niet volledig is beantwoord. Omdat we het hebben over die randvoorwaarden. En dat de coach is afgerekend op het resultaat. Maar als we zien dat er organisatorisch ook zaken mis zijn gegaan waarbij je ontevreden spelers aan kleintjes en dat. Wat gaat er dan vanuit de SBB gebeuren om deze zaken in de toekomst te voorkomen? Dank u wel. Ik zal toch proberen die vraag van u te beantwoorden. Kijk, inderdaad, als je dus evalueert, je moet evalueren. Laat me zeggen, je moet evalueren. Als je niet evalueert, zal het voortzudderen en zullen de fouten op fouten zich opstapelen. Dus één, we hebben gezegd, er is in de afgelopen periode niet regelmatig geëvalueerd, niet interpreterend geëvalueerd, niet voetbalinhoudelijk, niet organisatorisch, niet ondersteunend, ook niet financieel. Dat was een eerste hoofdheikelpunt. Twee, de verbinding tussen de technisch directeur
Want het conceptueel voetbal dat Suriname voorstaat, elk land heeft een eigen stempel op haar voetbal. Als je kijkt hoe Argentinië speelt, hoe Brazilië speelt, dat wordt gecultiveerd, dat wordt duidelijk voorgedoseerd. Een coach moet zich daaraan ook houden. Die communicatie is helemaal verloren gegaan in de afgelopen 2 coachingperiodes. We hebben nu goede afstemming, vooraf afstemming gemaakt met de coaches en de technische staf van hey, we gaan nu ons het conceptueel model die wij voorstaan voetballen in Suriname. Nationaal voetbal is dit wat wij voorstaan. Het derde is de aansturing van het hele nationaal vanuit het bestuur ook. We zijn 1 man toevertrouwd. We hebben gezien dat dat ook niet echt goed heeft uitgepakt zonder iemand een trap na te willen geven. Maar wij hebben dus nu dat team versterkt. Ik ben onder andere ook aan het team toegevoegd. Die ervoor moet zorgen dat alle lijnen goed op elkaar afgestemd zijn en de dingen echt gebeuren en de randvoorwaarden echt in place zijn. Dat we geen zaken krijgen waarbij ze zeggen, ja, dubbeleur in communicatie en processen lopen niet vlot in elkaar en dan is het eindresultaat alleen maar af te rekenen op de bondscoach. Ik ben een eerlijk iemand, ik heb gezegd, toen wij hebben geëvalueerd met de vorige coach was communicatie 1 van de hekelpunten. Er is onvoldoende gecommuniceerd. Dat hebben we dus ook nu goed besproken, hoeveel momenten we gaan evalueren over wat en met wie. Dus dat is allemaal nu in het nieuwe strategisch plan voor de 2 jaar op naar weken. Ook meegenomen met Brian Tevreden. Het punt van Brian Tevreden aanstellen als general manager heeft ook hiermee te maken dat we zeggen, maar hey, je levert spelers aan vervolgens. Meten we niet hoe die ons eindigen, hoe ze performen, al die dingen. We moeten alles netjes evalueren, terugkoppelen, bijstellen, bijsturen. En ook op het veld de zwakke punten identificeren als ons middenveld minder presteert. Dan moet je ook gericht op zoek gaan ronselen voor spelers die dat team op dat punt kunnen gaan wijzigen. En ook een betere controle in het voetbal kunnen spelen. Ik ben geen head coach, maar ik kan wel aan de mensen zeggen dat wij geen beheersend middenveld hebben toch. We laten het schieten en de jongens die je inzet zijn na 55 minuten eruit of na 45. Ze spelen helft, anders in hun ploeg ook geen 90 minuten vol kunnen maken. En dat heeft gezorgd ook een beetje voor afgang van je nationaal elftal. De performance onder andere. Een ander ding is de beschikbaarheid van de speler zelf. We hebben tegen Cuba gespeeld, we hebben tegen Grenada gespeeld. Sleutelwedstrijden om te kwalificeren voor die Gold Cup en om het laten afgaan. Omdat spelers de vrijheid hadden om 1-12 af te zeggen. Daar moet er een approach voor zijn. Je moet met die jongens praten, ze moeten dedicated zijn. Het is net wanneer je in een CONCACAF regio als matchcommissioner bent geappointeerd en je 24 uur voor die wedstrijd zegt, ik kom niet als matchcommissioner naar het land. Dat is een verloren zaak. Dus zo hebben ook jongens 1-12 bij ons afgezegd. Zijn we met een afgeslankt team gaan spelen tegen die 2 landen en het resultaat was daar. Toch? Vervolgens spelen 2 pittige wedstrijden hier met betere resultaten tegen sterkere tegenstanders. Dus je mag geen ups en downs hebben. Je moet een lijn hebben in de kwaliteit van je spel en in je prestaties. En dat willen we samen gaan monitoren. Dus over randvoorwaarden gesproken, de voorzitter heeft gesproken over geld. Wij zeggen behalve geld ook organisatie. Toch? Commitment van spelers, van technische staf, van ieder. Maar ook de goede communicatie, de goede afstemming op elkaar. Dus er is vanuit het SVB-bestuur nu, in plaats van alleen meneer Samuel, om het een beetje bij de naam te noemen, nog 3 andere personen erbij. Dat is dus Faisal Abdulgafour, meneer Manko en mijn persoon, meneer Manko vanuit financiën. Ik vanuit de organisatie en Faisal Abdulgafour vanuit de U20 approach, dat wij dus dat zaakje ook gaan helpen aansturen. Dus de directe supervisie van het bestuur geschiet vanuit dat team. Goed, dank u wel. We hebben tot slot nog 2 vragen en dan zullen we afsluiten. Ja, ik heb een vraag aan de hand van wat de heer Matura dus daarnet aangaf. De manier van spelen, dat je een manier van spelen heeft, formatie, systeem,
en dat dus dat de afgelopen jaren is weg te komen vallen. Mogen we dan weten wat het systeem is waar volgens het team zou moeten spelen? Kijk, ik praat niet graag over systemen, want als je geen buitenspelers hebt, moet je niet met drie spitsen gaan spelen, als voorbeeld. Ik praat over principes. En dat is voor mij het belangrijkste. En hoe we spelen, 4-4-2 of 4-3-3 of 5-3-2, het gaat om de principes die je in je speelwijze. En je speelwijze, dat verandert. Als een tegenstander met vijf spitsen gaat spelen, dan blijf je niet met drie verdedigers spelen. Dan moet je aanpassen. Dus het gaat om de principes in je speelwijze die aangeven hoe je speelt. We hebben wel een DNA. We weten dat Surinamers, Zuid-Amerikanen, houden niet van verdedigend voetbal. Houden van creatief, mooi voetbal. Dat is ons DNA. Dat zal altijd bewaard blijven. Maar je principes in je speelwijze, die zijn belangrijk. En hoe je speelt, dat maakt mij niet uit. Als ik moet het maximale halen uit de individuele kwaliteiten van mijn spelers. En daar moet ik soms concessies aan doen. En dan is mijn speelwijze misschien totaal anders. Maar de DNA en de principes, die blijven altijd hetzelfde. Ik heb die vraag gesteld omdat de heer Matura dus aan gaat. Ja. Ja, nee, ik begrijp het wel, maar dus voetbaldingen moet je over. Satosha, nog even, laatste. Oké, om het geheel af te sluiten van mijn zijde uit het bestuur, Stanley en alle andere mensen die deel van uitmaken, heel veel succes de komende 2 jaren met dit alles. En laten we hopen dat het inderdaad veel mooier wordt dan dat het nu is. En tot slot wilde ik vragen, en dat doe ik dan niet namens de sportpers, maar gisteravond pas is deze uitnodiging van vandaag de deur uit te gaan. Zou dat alsjeblieft in de toekomst anders aangepakt kunnen worden, omdat ik denk dat niet ad hoc gisteren besloten is om vandaag massaal hier te zijn om Stanley te verwelkomen of de aanstelling te doen. We zijn allemaal verbonden aan een medium. En er wordt op maandbasis, weekbasis, dagbasis werk uitgezet. En als wij heel goed een coverage willen doen van alles wat de SVB en Nacho aangaat, er een planning aan vooraf gaat. Dus vandaar dit verzoek. Ik denk als ik de heren naast me om me heen kijk, is dat beloofd? Daar wil ik aansluiten. Ik heb te lang in het buitenland gewoond, zie ik. En Santosha, dat is eigenlijk iets waar ik ook op doel. Ik heb net gezegd, succes smaakt lekker als je het samen doet. Het woord nacho staat daar. En ik vind het fantastisch. En ik hoop dat ik er een woord bij mag aan toevoegen. Team Nacho. Dat zijn wij alle, jullie ook. En als jullie ons kunnen helpen om verder te professionaliseren, te organiseren en te noem maar op, dan worden we een team en dan hopelijk hebben we dan succes. Dus bij deze, ja, je hebt gelijk, totaal gelijk. En het was een beetje hectisch, maar ik begrijp ook wel dat het niet kan een dag van tevoren. Dus mijn excuses voor dat. Goed, mag ik u allen dank zeggen namens de SVB en heel veel succes verder, bondscoach, general manager en bestuur SVB. Dank u wel en graag tot een volgend persmoment. Ja. Ja, overleefd. Er is nog wat drank voor degene die wat